uitzending van de Tickertape Parade wordt mede mogelijk gemaakt door de gemeente Brunsum, HEMA Brunsum, Bakker Hagedoren, Steigerhoutid.nl, Autoschade Frans Bekkers, Fotostudio AB, Sign Montage, Blokker Brunsum, Juwelier van Sloen en Winkelcentrum De Parel. Goedemiddag, dames en heren. En ook natuurlijk de kijkers thuis die, om wat voor reden dan ook, heerlijk in een comfortabele stoel naar dit spektakel in Brunsum zitten te kijken. We hebben net een klein buitje moeten trotseren, maar Brunsum is er klaar voor. Duizenden mensen hebben zich hier opgesteld langs het traject waar straks de Tickertape Parade gaat voor u uitrollen. De vraag is natuurlijk, wat is eigenlijk een Tickertape Parade? Wel, daarvoor moeten we terug in de geschiedenis tot 1886 weliswaar. 28 oktober 1886, toen ter gelegenheid van het vrijheidsbeeld er opeens een Tickertape Parade werd georganiseerd. Waar het vandaan komt, geen idee, maar dat was de eerste keer. En sindsdien is er heel veel Tickertape Parade, met name in de stad New York City, gehouden. En met name wanneer mensen terugkwamen die iets belangrijks voor het land hebben betekend. En dat was natuurlijk voor de Tweede Wereldoorlog bijvoorbeeld Dwight Eisenhower, later president Eisenhower, en voor admiral Chester Nimitz. Maar een van de meest belangrijke en mensen die een immens grote Tickertape Parade hebben mogen beleven was General MacArthur in 1951. Hij werd toen van zijn duties ontheven door de toenmalige president Harry Truman. Als het goed is, komen nu de eerste voertuigen achter mij naar voren. En daar gaan we nu even naar kijken. Voorafgegaan natuurlijk door het contingent van het Joint Force Command Headquarters in Brunsum. U kent ze nog van vroeger van het hoofdkwartier Afzend. 21 landen doen hier aan mee. 21 landen van de 28 NAVO-landen. Het défilé wordt overigens afgenomen door luitenant-kolonel Audrey Prince. De teamleider van dit gezelschap, dat is een Britse kolonel. En deze teamleider, dat is Lieutenant Colonel Harold Simpson. Als het goed is, moet hier ook in de buurt zijn de luitenant-kolonel Audrey Prince. Die ik toch heel graag nog even een paar vragen zou willen stellen. Naar aanleiding van het voorbijgaan van de mensen van het headquarters. Kijk, daar is Audrey. Overste. Ik mag wel Audrey zeggen, hè? Dat kan in elkaar. Audrey, nu deze Tickertape Parade voorbij gaat, dan, en met name geopend wordt door de NAVO, kwam bij mij de vraag op van, zou de Tweede Wereldoorlog ooit zijn ontstaan als het toen ook aan de NAVO zou zijn geweest? Dat moet u toch kunnen beantwoorden? Ik kan dat deels beantwoorden. Ik kan natuurlijk niet terugkijken in de geschiedenis. Maar wat ik wel weet is dat wij een organisatie als NAVO zouden hebben gehad voor de oorlog. Dat we zeker hadden kunnen proberen om zij aan zij te kunnen discussiëren en proberen de oorlog te voorkomen. Mocht dat dan toch nog gebeurd zijn, dat we in ieder geval met z'n allen zouden zorgen voor vrede en veiligheid en deze daarna te stabiliseren. Ja, en dat is dan geheel in de lijn van het befaamde artikel 5. Een aanval op één van de lidstaten zal worden beschouwd als een aanval op de totale NAVO. En daarmee hopen we uiteraard te voorkomen dat er iets gaat gebeuren. Want vandaag de dag, toch weer een hele hoop ellende om ons heen. Dat is correct. Maar we zijn in staat om alles te doen wat we in onze macht hebben om te zorgen dat stabiliteit op de wereld gehandhaafd wordt. Daar vertrouwen we op en hartelijk dank voor het commentaar.
Ja, en voor de kijkers thuis, voordat ik het vergeet, de commentatoren natuurlijk die in de regiekamer zitten, dat zijn Ton van Horen en John van den Berg. Zij zullen een zeer gedetailleerd commentaar verzorgen voor alles wat hier voorbij trekt. En ja, dankjewel Ed Vriezer. Voor mensen die zich afvragen wie Ed Vriezer is, dat is de man die jarenlang de Public Relations deed bij het toen nog afstand hoofdkwartier. Dit is trouwens meteen al de eerste jeep die we zien, de eerste wagen die we zien. Dat is de paradecommandant. En dat is deze keer meneer Hendricks. Die wordt 74 jaar vandaag. Van harte gefeliciteerd natuurlijk. En de jeep waar die in gereden wordt, die is van Ben Hamers uit Schinveld. Dikke sigaar. Dat mag op een verjaardag. Dat geeft mij gelegenheid om u even te vertellen dat ik een co-presentator hier heb. Dat is John van den Berg. Dat is een man die heel veel weet van jeeps. Komt uit Heerlen, is ook een jeep-eigenaar. En is lid van onder andere de clubs Old Hickory, Keep Them Rolling en Wheels. Dat zijn van allerlei soorten clubs die met jeeps en Tweede Wereldoorlog materiaal aan de gang is. Daar praten we zo even over verder. Geef ik even de gelegenheid om de Sint Gregorius, de grote schutterij, aan te kondigen. Een schutterij met 60 leden. En een leuk weetje is dat ze volgend jaar in 2015 weer een bondsfeest in het centrum van Brunssum hebben. We gaan even luisteren. Hey, denkt u fietsen in de parade? Dat klopt. Dit zijn fietsen van de merken MKV en BSA. BSA is een Engelse fiets. En er is een beetje twijfel over de herkomst en van wanneer dat ze precies zijn. De verzamelaars zelf weten het ook niet helemaal. Maar het schijnt dat deze fietsen, die u dadelijk nog veel meer gaat zien, dat die vooroorlogs zijn. Maar hoe ver vooroorlogs? Ergens tussen de Eerste en de Tweede Wereldoorlog zou het moeten zijn. Nou, dan krijgen we de tweede Jeep intussen, een Willys Jeep. Leuk om even aan John te vragen. John, wat is een Willys Jeep precies? Oh, Willys Jeeps, dit is het type MB, gebouwd in de Tweede Wereldoorlog. Het is er eentje van de 363.000 die ooit gefabriceerd zijn. Dat zijn er een hele hoop, hè? Dat zijn er heel veel, heel veel. Daarnaast heeft Ford ook nog gebouwd, maar daar komen we later op terug. Ja. Ik bedoel, hij is in vrij originele toestand, is mooi gerestaureerd en ziet er prachtig uit. Ik bedoel, het is echt een genot om daarnaar te kijken. Ja. Zijn er veel liefhebbers hier in Limburg van Jeeps? Vroeger vrij weinig, maar naarmate de tijd verstreken is, alsmaar meer en meer. Ik bedoel, hoe kan dat? Is het populairder geworden naarmate de Tweede Wereldoorlog langer geleden is? Dat zou een reden kunnen zijn, maar ook doordat men er meer aandacht aan ging schenken en zag dat dat toch een hele leuke hobby kon zijn er steeds meer liefhebbers bijgekomen. Ja, want we zeggen allemaal wel Jeep, maar Jeep is dus een merknaam, maar is ook een verzamelnaam van dit soort voertuigen. Hè? Ja, Jeep verstaat de burger normaal onder het merknaam Jeep, maar waar wij Jeep onder verstaan, dat is echt een Jeep Tweede Wereldoorlog. Ja. Oké. Ik kan u ondertussen nog mededelen dat het in Brunssum zo'n graad of 20 is. Het is een zwakke wind, het regent af en toe, maar ook de zon laat zich af en toe zien. Dus dat is op zich erg mooi. Ja, hier zien we dan een GMC CCKW 353 voor de kenners. Er bestaat namelijk ook een 352, die is dus anders. Dan ziet men de reservewielen tussen de cabine en de huif. Maar dit is duidelijk de 353. Mooi gerestaureerd, prachtig uitgevoerd. Het zijn ook vaak de details waar je op moet letten. Voor een leek zien ze er eigenlijk bijna allemaal hetzelfde uit. Ja, een leek ziet nauwelijks verschil tussen de originele banden en de banden die later erop gelegd zijn met ander profiel. Maar dat zijn details waar de liefhebbers natuurlijk naar kijken. Ja. Dat is duidelijk. Hoeveel van die jeepclubs zijn er in Limburg? In
Limburg moet ik even denken, ik schat een 3 tot 4 zonder iemand te willen benadelen wat ik niet weet. Maar wij spreken meestal in Europees verband. Ik bedoel, we kijken zelfs over de grenzen heen. En, ja, wij zijn meestal ook veel in het buitenland te vinden. Ja, ja. Nou, dan een beetje misschien wat moeilijkere vraag. Duitsers rijden ook in jeeps, er zijn ook Duitse clubs. Rijden die nou in Duitse jeeps of rijden die toch in Amerikaanse jeeps? Althans, die in de Tweede Wereldoorlog gebruikt werden. Nou luister, er is een grote tweedeling in. Het is een probleem wat gewoon groeit. Er zijn veel Duitse voertuigen overgebleven in de Tweede Wereldoorlog en later hebben die een enorme waarde verkregen. Die zijn niet welkom op alle evenementen. Ja, dat is wat ik bedoel. Ja. Dat is het probleem. Het ligt een beetje gevoelig natuurlijk. Het ligt hier en daar gevoelig en in andere evenementen zijn ze echt welkom. Zonder daar iets over een uitspraak te willen doen. Ja, ja. Ik bedoel, als we in Engeland kijken, daar staat alles van voertuigen. Kijken we vlak over de grens in Duitsland. Dan... Ja, wat ik me afvraag is, de Duitsers zelf, die rijden dan toch meestal in de Duitse voertuigen, neem ik aan. Of zijn er ook echt Duitse liefhebbers die de andere kant kiezen om te herdenken, zeg maar? Nou luister, om in een Duits voertuig te kunnen rijden, moet men eigenlijk kapitaalkrachtig zijn. Zijn die duurder dan de Amerikaanse voertuigen? Daar zijn er minder van overgebleven. Zet er maar vaak een factor 3-4 maal tegenover. En dat bekostigt niet iedereen. Ja, ja. Dus er zijn ook veel Duitsers die in een Willys Jeep rijden, of een Ford Jeep, of een GMC. Dat is gewoon zo. Ja, ja. Oké. We hebben van de politie ook nog even het bericht gekregen dat er naar schatting zo'n 8.000 tot 10.000 mensen hier vandaag naar deze Ticker Tape Parade komen kijken. En we gaan even naar Ed Vriezer. Dus heel belangrijk voor de jeugd, zegt u. En ja, en jij begrijpt het ook? Ja. Wat denk je dat hier gebeurt? Nou, gewoon de herdenking van toen de Amerikanen ons kwamen redden van de Tweede Wereldoorlog. Ja, keurig. Dus inderdaad de erkenning en herkenning van de Amerikanen die ons hier in Brunsum hebben bevrijd. Weet je nog wanneer dat was? Nee. Dat was op 18 september 1944. Dus dat is heel lang geleden, 70 jaar om precies te zijn. Ja? Wil je nog wat zeggen tegen de mensen hier? En thuis? Nou, Geniet ervan, zegt ze. Nou, dat zou ik zeker doen. En nu het weer ook weer wat beter wordt, gaat iedereen hier heel hard genieten. Dankjewel. De gemeente heeft ongeveer 1 jaar voorbereiding nodig gehad om het feest voor te bereiden. En misschien is dat wel een opmaat naar een nog grotere viering bij 75 jaar. Dus misschien een soort testcase deze dag vandaag. U ziet de tickertapes, daar heb ik ook nog iets over te vertellen. Tickertape, er wordt vandaag 90 kilo papier verbruikt. En op 3 plaatsen wordt geschoten met deze tickertape kanonnen, zeg maar. Dat zijn CO2 kanonnen. En per wagen gebeurt dat 1,5 seconde. 1,5 seconde en dan krijgt zo'n wagen of zo'n groep een halve kilo papier over zich heen eigenlijk. 90 kilo papier en 1,5 kilo per wagen of per groep. Over groepen gesproken, dit is de drumfanfare Majorette Peloton Parsifal. Met als trompetmaître René Engelen. En de dirigent is normaal gesproken Toon Stickers. Ik moet er niet te veel over vertellen, daar moet je naar luisteren. Ze komen uit in de 2e divisie. Laten we even luisteren. Nou, hier zien we hem. Een Willys Jeep gaan we krijgen, nummer 11, dat is de Jeep van Jos Mevis uit Amsterdam. Willys Jeep, vertel nog eens over zo. Nou, ik heb toevallig het genoegen gehad enkele maanden geleden die van nabij geheel te mogen bezichtigen. Het
het is werkelijk iets wat ik zelden gezien heb in die staat en toestand. De eigenaar heeft zeer veel moeite gedaan en zelfs tot elk detail. Dat mag echt gezegd worden. En de motor hebben we ook nog, de BSA M20 motor. Het gaat allemaal wel erg snel voorbij allemaal. Het is niet geen carnavalsoptocht waar grote gaten in gaan vallen natuurlijk. Ja, ook deze eigenaar die heeft enkele jaren nodig gehad om die motor geheel compleet te krijgen. Ja. De BSA M20 is dat. Ja. Dit is een Dodge, de WC57. Ja, nogmaals, voor de leek lijkt het allemaal heel erg op elkaar. Hoe komt dat? Ja, hoe komt dat? In de oorlog was het zo dat men dus onderdelen fabriceerde die in dezelfde auto's gebruikt konden worden. Alleen de carrosserieopbouw was anders. Hier zien we dus een command car. En wat dan direct opvalt is de lier voorop. Die is mechanisch aangedreven en kan dus goed gebruikt worden in het terrein, indien nodig. Ja, en command car, dat betekent dat de commandant hierin zat? Of? Meestal zat de commandant hierin en er is zelfs een speciale uitvoering geweest voor generaal Patton. Oh, mooi. Dat is trouwens Laurens Stevens uit Schinveld die de eigenaar is en de bereider van deze Dodge. Die nummers die overal erop staan, heeft dat nog een bepaalde betekenis? De nummers, dat is op een gegeven moment waartoe ze behoord hebben, inderdaad. Bij welk onderdeel. Ah, oké. Ja. We zien een beetje natte ondergrond, het heeft net een beetje geregend. En aan de vlaggen kunnen we zien dat het niet echt hard waait. Het valt reuze mee. Het had een stuk slechter kunnen uitpakken vandaag qua weer. Ja, en hier zien we dan de Wart La France. De Nievelstein het Landgraaf is dat. Ja. Dit is een stuk hoger dan die andere Jeeps. Het is ook geen Jeep natuurlijk. Het is eigenlijk geen Jeep te noemen. En het is ook, zeg het maar rustig, een vrachtwagen. Hè. Alleen zit daar dan een opbouw op om te kunnen takelen. En dit voertuig werd dus vrij veel gebruikt als ergens problemen waren en een voertuig lag half in de greppel en moest eruit gehaald worden. Of voor een motor om te bouwen of wat dan ook. Het heeft veel diensten verricht. En nadeel, het gebruikt nogal wat brandstof. Ja, over kosten gesproken. Brandstof is duur. Mij lijkt dat de onderdelen misschien ook wel duur zijn. Nou, tegenwoordig in verhouding tot vroeger kan men rustig stellen, door internet is er een enorme concurrentie in de onderdelen. En ja, naarmate die onderdelen duurder geworden zijn, loont het zich voor fabrikanten om onderdelen na te gaan maken. Maar dat is niet meer origineel natuurlijk. Het is niet origineel, maar de perfectie gaat zodanig dat het nauwelijks meer te zien is vaak. Daarom zegt een echte liefhebber, ik wil de originele verpakking erbij en dicht. Ja. Ik bedoel, er zijn nog altijd dingen, bijvoorbeeld een versnellingsbak in een Jeep, dat men zegt, ik wil alleen de originele onderdelen. Ja, en er zijn dan ook beurzen waar allerlei onderdelen, neem ik aan, verhandeld worden, of niet? Nou, die zijn eigenlijk pakweg in ieder land in Europa. En in Nederland zijn er 2 grote beurzen van Keep Them Rolling per jaar. De Club Wheels heeft een grote beurs in het jaar. En, overal zijn beurzen, zeg maar. En de kenners weten dat uiteraard. Dan komen ze van heinde en verre. En dan ziet men na 1 of 2 jaar weer dezelfde mensen terug die men ooit in het verleden gezien heeft. Ja. Is het een dure hobby? Ja, wat heet duur? De aanschaf van het voertuig, dat kost een paar centen. Dat kan op 2 manieren gebeuren. Het zij, ik koop een wrak en ga dat in de loop van 1, 2, 3 jaar zelf compleet maken en opknappen, als ik die mogelijkheid heb. Heb ik die mogelijkheid niet, dan moet ik iets proberen op de kop te tikken, dat er iets klaar is. Ja. Wat kost een goed onderhouden Jeep tweedehands als ik zo in zou willen kopen? Dat is heel moeilijk te vertellen, maar dan neem ik aan dat u praat over een Jeep uit Wereldoorlog 2. Ja. Dus daar gaan we even als basis vanuit. En zeg dan met Nederlands kenteken, vrij redelijk compleet. Motortje origineel, versnellingsbak goed, remmen werken. Pak dan weg van 14.000, 15.000 euro
tot oneindig. Ja. Maar ik praat dan over origineel. Ja, en nou de onderhoudskosten. Dan heb ik zo'n apparaat gekocht en dan gaat met de carburateur kapot. Ja, meestal wordt dat zelf gerepareerd. Hè. Men vraagt vrienden, kennissen, maak dat even. Ja, dat gebeurt ook. En er zijn veel dingen die ik nog zelf kan maken. Hè. Ja. Tegenwoordig als ik een nieuwe auto koop en Ja. is kapot, dan moet ik naar de garage. Tuurlijk. De Poolse dans- en zanggroep Podlasie is dit. De Polen hebben in Brunsum zelfs een eigen Poolse huis. Ze zijn erg aanwezig in Brunsum, organiseren veel, doen aan veel dingen mee. Verbroederen ook heel erg goed, zijn natuurlijk al jaren heen hier. Uiteraard vroeger hier gekomen door het werken in de mijnen. En het koor van Podlasie dat ondersteunt de dansgroep bij de voorstellingen. Ze hebben ook een heel erg uitgebreid repertoire zelfs. En het vriezer staat, als ik het goed heb, bij de burgemeester van Brunsum. Burgemeester Wienans. Wat denkt u tot zover? Een geslaagd feest? Ja, natuurlijk. We hebben er lang naar uitgezien naar de festiviteit. Er is heel veel voorbereiding aan vooraf gegaan. Heel veel vrijwilligers hebben we daar de schouders onder gezet. Wethouder Hugo Jans heeft het allemaal getrokken. En als je ziet wat er de afgelopen dagen gebeurd is, dan hebben we op een hele mooie en waardige manier 70 jaar bevrijding gevierd. En wat waren voor u hoogtepunten? Nou, ik vond natuurlijk toch de avond dat wij het monument mochten onthullen, eergisteravond. Het was een prachtige sfeer, ook de herdenking op het kerkhof. Het deed me natuurlijk toch denken aan 4 mei, waarop we altijd de herdenking hebben, waar heel veel mensen ook altijd naartoe komen. Dat is een hele mooie traditie in Brunsum. En als je dan ziet dat we dat de afgelopen eergisteravond weer hebben gedaan, maar dan daarna nog met de onthulling van het prachtige monument, ja, dan is Brunsum daar weer rijker mee geworden. En dan gaat er toch iets door je heen als je beseft dat 1 jaar na het beëindigen van de oorlog hier in Brunsum al uitgebreid de bevrijding gevierd werd. We hebben de affiches zien hangen van het programma waar we toen in ieder geval allemaal aan hebben deelgenomen, de mensen die er toen waren natuurlijk. En dat we dat na 70 jaar weer doen, ja, dat vind ik opnieuw heel erg bijzonder. Dus u heeft een heel goed gevoel bij, dat kan ik me goed voorstellen. Hoe gaan we daar nu mee verder in de toekomst? 70 jaar is niet echt een jubileum, maar ik zou me kunnen voorstellen dat als je praat over 75 jaar, dat dat dan wel een jubileum zou kunnen zijn. Ja, natuurlijk. Ik denk dat dat in het vooruitzicht ligt en dat we dan zeker opnieuw festiviteiten zullen organiseren. Dat is ook heel belangrijk om het levend te houden, om te laten zien ook aan de nieuwe generaties waarom dat we dat doen. En Brunsum is natuurlijk niet zomaar een gemeente. We zijn toch de gemeente die ook de gastheer is van het belangrijkste NAVO-hoofdkwartier voor Noord-Europa. Daar zijn we trots op dat wij zoveel mensen van de NAVO hier in ons midden hebben. Daar willen we allemaal gastheer voor zijn, ieder jaar, iedere dag opnieuw. En natuurlijk hoort daar ook daar de plicht bij om daar op een hele waardige manier een herdenking voor te organiseren als we over 5 jaar weer met z'n allen op dat punt staan. Ja, en u noemde het al, de Joint Force Command Headquarters. Het is mede georganiseerd ook dankzij de bijdrage van het hoofdkwartier. We zagen net al dat grote contingent voorbij gaan. En ik denk dat we daar inderdaad heel erg blij mee kunnen zijn. Burgemeester Wienans, heel hartelijk dank voor uw commentaar. Nummer 17 is de Jeep van Iwan Peters uit Heerlen. En het is weer een Willys Jeep. Waar komt die naam Willy vandaan eigenlijk? Ja, dat was gewoon een merknaam wat bestond, hè, in tegenstelling van de Ford GPW. We hebben het steeds over Willy gehad, maar de bestaan is Ford. En voor de kenner, ja, ieder onderdeel van een Ford Jeep, daar staat een F'je in van Ford. Ja, en dan zijn er liefhebbers die verzamelen net zo lang tot de Jeep compleet is met alle F'jes. Want u begrijpt natuurlijk, in de oorlog, als een voertuig uitviel, dan werden er onderdelen ingezet wat op dat moment voorhanden was. En of dat nou een Willys onderdeel was of een Ford Jeep, ze waren onderling uitwisselbaar. Dus men gebruikte wat men had. Hoe meer F'jes en hoe betere Jeep dat je had. En als je bij een club gaat, dan moet die Jeep ook gekeurd worden, had ik begrepen. Dat is weer een heel ander verhaal, het keuren van een Jeep. Er zijn een aantal clubs die keuren de voertuigen niet. Maar Keep Them Rolling bijvoorbeeld, die wenst als iemand van donateur lid wil worden, dat hij een gekeurd voertuig geeft.
Nou ja, en daar zijn een aantal eisen voor. En ja, die worden dan tegenwoordig vrij soepel benaderd. Maar wordt zo'n Jeep dan ook nog ingedeeld in klassen of wordt die gewoon goedgekeurd of afgekeurd bij de Er zijn twee mogelijkheden, of goedkeuring of afkeuring. En bij die goedkeuring daar horen dan een aantal punten. Er zijn mensen die zijn wild op een aantal punten, maar dat moet ieder voor zich uitmaken. Dat is een persoonlijke kwestie. Dat heeft er ook mee te maken, denk ik, hoeveel geld je in zo'n hobby wil steken. Hè? Ook dat, maar er zijn ook mensen die zeggen ik wil een Wereldoorlog 2 voertuig. Het moet rijden, remmen, sturen en ik ben tevreden. En of daar nou alle toebehoren bij komen of niet, dat laat ik verder in het midden. En de echte liefhebber die zal nooit tevreden zijn, denk ik. En een echte liefhebber zal met dit regenweer niet gaan rijden. Niet gaan rijden, nee? Want dat is zonde voor het voertuig. Dus het kan zijn dat we hier dadelijk gaten gaan krijgen in dat mensen toch maar besloten hebben om niet te rijden. Of zo. Ik weet niet wie allemaal ingeschreven heeft dat die verrassing zou moeten nemen. Dit is de GMC CCKW, dat zijn allemaal letters van Michel van Kan uit Geleen. Klinkt heel ingewikkeld. Ik zie voor de rest ook geen merk. Dit is een goede vraag, wat is dit voor een apparaat? Dit is Yellow Truth Coach. Kijk, dat is de 353 CCKW. Kijk, dat bedoel ik, dat zegt de kenner. 353, want als hij 352 was, zagen we duidelijk de reservewielen tussen de huif en de cabine, zoals ik al eerder opgemerkt heb. Maar dat is hier niet van toepassing. Overigens een prachtig voertuig met die ringmount erboven. Ja. Ik vraag me ook even af hoe de staat van de promenade is nadat al deze voertuigen erover gedenderd zijn, maar dat is denk ik de zorg van de gemeente Brunsum dan. Het zal meevallen, denk ik. Nou, ik denk dat denderen valt mee, want ze rijden toch wel strafvoets. Als de bestrating daar niet tegen kan, ja, dan kunnen we eigenlijk ophouden. Zijn de voertuigen duur in verzekering trouwens? Nou, dat is, vind ik persoonlijk een lachertje. Ik bedoel, een Jeep bijvoorbeeld verzekeren uitsluitend wettelijk aansprakelijkheid. Pakweg, dat kan vanaf €50 per jaar. Dat is wel tweede auto en uitsluitend als hobbygebruik. En een kilometerbeperking van 5000 kilometer per jaar. Ja. Een grotere truck, dat kost wat meer. Maar het blijft natuurlijk een geldkwestie. Ja, je hebt het geld of je hebt het niet. En je hebt het over ogen of je hebt het niet. Dus. Ja. Ik kan natuurlijk wel opmerken, de mensen die 20 jaar geleden of nog langer geleden een Jeep gekocht hebben en hem vandaag nog in bezit hebben, dat die een goede geldbelegging gehad hebben. Dat is gewoon zo. Het staat als een paal boven water. Zijn het mensen die hebben meerdere voertuigen, denk ik? Er zijn in de clubs mensen die wel 4, 5, 6 voertuigen hebben. Ook mee rijden. Maar het probleem is, staan ze stil, dan moeten de remmen vastzitten, dan moeten de wielremslingertjes hersteld worden, enzovoorts, enzovoorts. Ja, dat wordt een heerlijke infusie vandaag. En je ziet de weergoot zeer maar het is heerlijk hier buiten, heerlijke temperatuur. En ik denk dat iedereen hier geweldig is aan deze slag van de tickettemperatuur. En daar komt wederom een winterstream aan. Deze is van Jon Martens uit Kerkrade. Een mooi beeld van deze Ford brandweerauto uit 1937 is die. Hij is van de gemeente Brunsum. Je ziet nu het totaal. Dat totaal wordt trouwens genomen vanaf het eind van de Kerkstraat. Er staat een hoogwerker en die kijkt mooi over de promenade heen. De Ford brandweer uit 1937 van de gemeente Brunsum is van Arno van Affelen. En die is in dienst geweest bij diezelfde gemeente tot 1956. 1956 dus. En je ziet dat er wat uitgedeeld wordt. En dat wordt gedaan door de ondernemerscentrum Brunsum.
die delen chocolade uit. Net zoals dat gebeurde in de Tweede Wereldoorlog. Doen ze het nu hier ook in Brunsum een speciale chocoladereep uitdelen. En we hebben weer een voertuig. Ja, hier zien we dus een Willys Jeep van de heer Borkens Kerkrade. Een prachtig voertuig. Liefhebber beter kan eigenlijk niet. En tot elk detail is een authentieke staat wederom teruggebracht. Fanfare Harper Davids, die zijn er uiteraard ook. En de fanfare die werd opgericht, dat is een leuk verhaal om te vertellen. In 1932 speelde de bazuin ergens in Brunsum ter gelegenheid van de verjaardag van koningin Wilhelmina. En iemand van de gereformeerde kerk die vond dat ze zelf ook maar eens een kapel moesten oprichten. Dat werd de fanfare Harper Davids uiteindelijk. Harper Davids zelfs. We gaan er even naar luisteren. Nummer 23 is weer een Willys Jeep. Dat is wederom een Willys Jeep. We begrijpen al dat die Willys Jeeps veel meer te vinden zijn dan een originele Ford Jeep. Dat merken we dus hier aan deze happening. Het is de Jeep van de heer Brouwer uit Landgraaf. Ook een reeds jarenlange verzamelaar van voertuigen. Bij Ford zien we GPW vaak erbij staan, waarbij de letter G voor government staat. De P geeft de code aan van de wielbasis. En de W is de W van Willys. Dus bij Ford heet het GP. En bij Willy zeggen we gewoon Willy MB. Kijk ook een beetje op Koninginnedag met de wapperen met al die vlaggetjes natuurlijk. Ja, en hier zien we dan een Dodge WC52. In tegenstelling tot de 51 is de 52 weer uitgevoerd met een mechanische winchvoren. Ook dit voertuig is van de heer Brouwer. Ons valt op dat er een aantal banden zijn die een heel ander profiel hebben als in Wereldoorlog 2. Doch daar heeft de eigenaar zijn redenen voor. En die redenen zijn? Dus wat zuiniger in het brandstof en ja goed, waarom niet? En een goede grip en hele fijne wegligging. Ja, de brandstofverbruik, wat is daar iets over te zeggen? Nou, als we een Willys Jeep hebben, dan pak gewoon afhankelijk van terrein of geen terrein een 15 tot 20 liter op de 100. En de Dodge die we hier voorbij zien rijden, 1 op 4, dus 25 op de 100. Daar kunnen we vanuit gaan. Ja, ja. Ligt eraan beladen, niet beladen, wat is de ondergrond? Zijn het allemaal dieselvoertuigen of zijn het benzinevoertuigen? Alsjeblieft, dat zijn benzinevoertuigen. Dat is, U kijkt er heel afschuwelijk bij. Zou het niet goed zijn als het diesel was dan? Kijk, denk even aan het transport vanuit Normandië naar het front. Ja. Dat waren allemaal die jerrycans vol met benzine. Ja, ja. Die de Red Bull Express voor zijn rekening nam. Met die grote GMC's die we voorbij hebben zien komen. U weet er veel van. U heeft een Jeep, bent u in het algemeen ook geïnteresseerd in de Tweede Wereldoorlog? Of is het eigenlijk alleen de voertuigen die u interesseren? Nou, mij interesseren in hoofdzaak pakweg voor 80% de voertuigen. Ik bedoel, dat
Dat heeft me altijd geïnteresseerd. Daarbij bezoek ik natuurlijk ook happenings waar die voertuigen zijn. Zoals onlangs nog in Normandië. Daar kwam half Europa bijeen van liefhebbers die daar acte de présence gaven. Het waren mensen Oostenrijk, Tsjechië, Frankrijk, Spanje, Italië, Noorwegen, Denen, België. Eigenlijk vergeet ik zonder meer een paar. Het is een kleine wereld, maar die kleine wereld gaat wel bijna overal naartoe, geloof ik. Dus we gaan overal naartoe waar inderdaad historisch iets heeft plaatsgevonden. Ja. Meneer Habets uit Maastricht is een aankomst en die rijdt in een GMC CCW 352. Goeiedag. Nou, hier zien we dan duidelijk de reservewielen tussen de cabine en de huif. Het is één links, één rechts. De 352. Onder de verzamelaars echt een item om te verzamelen. En je kunt er nog eens iets in meenemen, hè? Dat kunnen we in alle GMC's. U zag achter zo'n zandplaat liggen. Als we wegzakken in het terrein worden die dus onder de banden gelegd. Maar omdat ze sowieso in regen al niet rijden, neem ik ook aan dat ze op het terrein niet gaan rijden, hè? Niet meer. Die rijden zonder meer nog in terrein. Ja. Dus terreinrijden is geen probleem, maar nattigheid is wel een probleem. Er zijn twee soorten liefhebbers. Mensen die de auto dus niet gebruiken in het terrein en mensen die hem zonder meer wel gebruiken in het terrein. Je ziet het hier ook aan de banden, dat hij nog in het terrein gezeten heeft. Ja. Is er een bepaalde leeftijd aan te geven aan mensen die met deze hobby bezig zijn? Een bepaalde leeftijd. De jeugd interesseert je zich voor dit soort voertuigen? Nou, ik dacht dat de interesse veel minder was, maar anderzijds moet ik eerlijk zijn, wie is zo kapitaalkrachtig als jeugdige om als tweede auto meteen zo'n auto aan te schaffen? Dan moeten we al beginnen met een wrak en dat gaan opbouwen. En of de jeugd daar nog zo'n interesse in heeft, is dan nog maar de vraag. Ja, want de moderne auto's, dat is alles elektronisch, maar aan deze kun je nog echt gewoon sleutelen. Daar kun je zelf contactpunten veilen en ga zo maar door. Alles. Ja, en de jeugd wil zich wel bezighouden met uniformen en reenactment en zo wat allemaal. Alles wat om het voertuig komt. Ja. Mooie kleding wat daarbij behoorde enzovoorts. Maar dat is echt een tweedeling in de hobby. Mensen voor het voertuig en de reenactors. Ja. Wat heeft hij daar bovenop zitten hier? Wat is dat? Hij heeft daar een wapen erop zitten wat op de WC3, als ik goed kijk, het is een drieassig voertuig, dus een WC. Ik zie de lier, dan is het een WC63. Ja. Je ziet die hoes over de voorruit, dat was dat als de zon schijnt, de vijand niet kon zien dat daar een voertuig aankwam. Want dan blonkt dat weer verder weg. Ja. Dat zijn dus voorruithoezen. Was trouwens ook in gebruik bij andere voertuigen, ook bij de Willy. Gereden door meneer Habets uit Maastricht is dat. Wat vindt u zelf van de TKT-parade tot nu toe? Interessant? Ik vind het een zeer interessant gebeuren. En wat mij dan nog erg verbaast is die enorme aantallen bezoekers die hier ondanks dit minder mooie weer zijn komen opdagen. Compliment aan de organisatie, moet ik echt zeggen. Ze hebben het goed voor elkaar gehad. Voor de mensen die iets later hebben ingeschakeld, er zijn tussen de 8.000 en de 10.000 bezoekers hier vanmiddag aanwezig in Brunsum in het centrum. Wat was eigenlijk precies de functie van de Jeep in de Tweede Wereldoorlog? Ja, wat is er voor gebruikt? Hij heeft vierwielaandrijving. Daarbij heeft hij een lage giering. Zoals onze Belgen dat noemen, veldvitesse. Ik kon dus met zo'n voertuig praktisch overal komen. Dus ik moest ergens eventueel gewonden uit het front halen, dan was dat mogelijk. Ik moest munitie aanvoeren, dan was dat mogelijk. Maar het is toch maar een klein voertuig eigenlijk? Maar in geval van nood, er kunnen zonder meer 6, 7 mensen in. Er waren ook voertuigen die dus met geschut waren uitgevoerd. Er heeft zelfs een model bestaan dat licht bepanserd was. Ziet men zeer weinig, maar het is er geweest. Er zijn alle mogelijke modificaties geweest. Dan zien we hier een nummer 27.
Dat is wederom een Dodge. En ook weer van meneer Habets uit Maastricht. Ja. En het is het type 54. Die heeft origineel niet bestaan met een lier. Daar staat ambulance op. Is dat de ziekenwagen geweest? Het is inderdaad de ziekenwagen, WC54. In het jaar 1944 is deze vervangen door de WC64, de zogenaamde knockdown. Men had niet plaats genoeg meer op de schepen. Men had dus een ambulance gemaakt waarbij de zijkanten omlaag konden worden gebracht. En daardoor was de kubieke meter inhoud van het voertuig veel minder. En konden er meer voertuigen op dezelfde schepen. En Jeep is verzamelnaam. Jeep, ja, wij zeggen altijd Willy MB of Ford GPW. Jeep is voor de civiele burger ook een Jeep die nu nog gemaakt wordt. Ja. Merknaam. Hè. Dit lijkt een beetje op Koninginnedag, maar dan anders. Uiteraard zijn de kinderen uit Brunsum die zijn gevraagd om hun fiets te versieren. Want zeker bij een bevrijdingsfeest, net zoals bij een Koninginnedag, dan vind je het fijn dat je Nederlander bent en dan wil je dat ook laten zien. En als kind versier je dan je fiets. En in het kader van die 70-jarige bevrijding van Brunsum zijn er ook nog een paar leuke acties geweest. Eentje wil ik toch even uitlichten. Er zijn armbandjes gemaakt van die rubberen armbandjes waar de wielrenner Lance Armstrong ooit mee begonnen is. En die armbandjes die zijn geproduceerd en verkocht. En met de opbrengst daarvan hebben ze vazen gekocht voor het Brits Militair Kerkhof. Dus elk graf op het Militair Kerkhof heeft nu een eigen vaas. Betaald uit de opbrengst van de rubberen armbandjes die in het kader van de 70 jaar bevrijding verkocht zijn. Dat was een hele leuke actie, ik ben daarbij geweest. En dat is gedaan samen met de kinderen van de International School, de internationale school. Die zijn daar erg bij betrokken, hebben daar een paar lessen in gehad, hoe het precies zat in die Tweede Wereldoorlog. En zij hebben die verkocht en ook de vazen geplaatst. Er is ook nog sprake van concurrentie onderling met die clubs. Een beetje wie wil de beste zijn, wie heeft de mooiste voertuigen. Och luister, dat mag geen concurrentie zijn tussen de clubs. Dat mag hoogstens concurrentie, als je dat zo wilt noemen, tussen eigenaren zijn. De clubs hebben geen concurrentie. Ik bedoel, men komt over en weer bij elkander en dat mag geen concurrentie genoemd worden. Ja. Helge Beumers uit Schinveld is dit. Althans was dit. Helge, dat is een vooraanstaand figuur in de restauratiewereld. Hij weet er heel veel van. Heeft al heel veel jeeps onder handen gehad. En dit is dan een echte Ford GPW. Let op, met aanhangwagen. Ja, die aanhangwagens, dat is ook wel een heel apart verhaal. Daar heb je ook verschillende soorten in. Ja, luister, er zijn Bantam T3 aanhangwagens. Het leuke was, die konden ook varen. Men ging erin zitten, had een peddel en stak de rivier over. Diezelfde aanhangwagen had, als het geregend had, er stond een beetje water in, een hendel, dan kon ik onder het water aflaten. Ik bedoel, er was echt over nagedacht, over dat aanhangwagentje. Wij noemen het de 1/4 tonner. Later zijn er nog veel meer na de oorlog gemaakt, die praktisch hetzelfde uitzien. En op een gegeven moment zijn er dus gemaakt met een klep achterin. Deze heeft geen klep. Maar als er een klep achterin was, dan kwamen onze Duitse vrienden altijd: zo'n aanhangwagen moet ik hebben, want dan hoef ik met de kisten bier niet hoog te tillen. Dan doe de klep omlaag en zet de bierkisten erin. Dat waren onze Duitsers. Ja.
te kijken, je bent niet in Londen of in Engeland of zo, maar je ziet wel een dubbeldeksbus. De dubbeldeksbus is van de Schacht. En hierin worden de veteranen vervoerd welke aanwezig zijn. Maar u begrijpt, de veteranen bij 70 jaar bevrijding, dat die mensen, ja, je kunt het bijna niet anders zeggen als ze bijna allemaal al overleden zijn, de meeste. En diegenen die nog in leven zijn, die zullen ook wel wat lichamelijke problemen hebben. Dus wat ze gedaan hebben is een aantal mensen uitgenodigd die verwant zijn aan die veteranen. Dat is onder andere een zoon van een bevrijder hier. En andere familieleden uit andere landen. En die mensen hebben zich verzameld in deze dubbeldeksbus van de Schacht. We gaan even luisteren naar een kort interviewtje van Ed Vriezer. Veel plezier. Dit is geen legervoertuig. John. Nee, het is een kwestie van een bus verf pakken, groen maken en 2 sterren links en rechts. Ja. Klaar. Piccadilly Circus. Lijn 38. Met de verwanten van veteranen die betrokken zijn geweest bij de bevrijding van Brunsum en omstreken. Ik heb al verschillende keren voor diverse reportages met mensen gesproken die verwant waren aan veteranen, kinderen van bijvoorbeeld. En niemand uitgezonderd, iedereen is behoorlijk onder de indruk hoe hier wordt omgegaan met de herdenking aan dat soort mensen. Het Brits Militair Kerkhof, Margraten, er zijn natuurlijk nog andere plekken waar oorlogskerkhoven zijn. En iedereen is echt onder de indruk, tot tranen toe geroerd als ze hier komen om een graf te bezoeken van oom, tante, vader, moeder. Tante natuurlijk niet, want vrouwen zijn er waarschijnlijk niet begraven daar. En een mooi voorbeeld is, er is op dit moment een zoon van een bevrijder hier in Brunsum. En die man die is 1 week lang hier verzorgd door een Brunsums gezin, 1 week lang. En er is een vriendschap uit ontstaan die tot op de dag van vandaag bestaat. 70 jaar vriendschap. Alleen voor een man die in de Tweede Wereldoorlog hier 1 week is opgevangen door een Brunsums gezin. En de zoon van die bevrijder zal zeer waarschijnlijk op die bus zitten. Er komt weer een Jeep, de Ford GPW van meneer Huisman uit Amsterrade. Ook dit is een verzamelaar die reeds vele jaren het voertuig in zijn bezit heeft en daar echt van geniet en vaak ritten mee maakt. Ja, het is misschien nog interessant om te weten dat de prijs destijds in Wereldoorlog 2 $738 bedroeg voor de regering die ze verschuldigd waren aan de fabrikant. Dat was dus de matsprijs voor de regering? Ja. En wat kostte die particulier? Iets van, zoiets kocht niemand particulier. In de oorlog was er al gebrek aan voertuigen. Dus. Want hoe is het gegaan? De Amerikaanse regering schreef uit aan de fabrikanten, wie wil zo wat maken. Er waren 3 fabrikanten, Bantam, Ford en Willys, die in de race waren. En uiteindelijk is gekozen voor Willys. Maar ja, wat bleek in juni 1941? Willys kon de productie niet aan. En toen is Ford ingesprongen en die is ook gaan produceren. Ja, dus eigenlijk is de Willys de meest originele dan? Wat heet origineel? Dat ze ermee begonnen zijn natuurlijk. Hij is begonnen daarmee en Ford is op een gegeven moment ingesprongen. Wegens productieproblemen. Zo moesten er meer zijn. En ja, beide werden dus zodanig gemaakt dat, zoals ik reeds heb gezegd, de onderdelen gewoon uitwisselbaar waren. Ja. Ik hoor van de regie dat we even naar een interview gaan met Ed Vriezer. Nou, toch eens even vragen hier aan iemand in het publiek. Wat doet u hier? Kijken, hè? Kijken en genieten. Naar de auto's kijken. En ook voor de gezelligheid, hè? En bevalt het? Maar ja, prima. Oké. Brunsum, daar
gebeurt het allemaal, geloof ik, hè, deze week. Brunsum gebeurt het. U heeft de Tweede Wereldoorlog misschien nog meegemaakt? Of net niet? Wel. Ja, hè? Ja. En hoe was dat met die bevrijding? Ja, dan waren we nog klein, hè? Dat wisten we niet beter. Hè? De kelder en het 's avonds. Hè? Ja, maar het was zeker wel erg spannend, hè? Ja, dat wel, hè? Ja, en toen de bevrijding 1 keer daar was, dan was het groot feest. Ik geloof van wel. U gelooft van wel, u weet het niet zeker. Hoe oud was u destijds? Mag ik dat vragen? Een jaar of 8, hè? Een jaar of 10. 8 of 10. 8 of 10 jaar. Ja, ja. Bij mij en anders niet. U ging alleen naar buiten als de ouders dat natuurlijk goed vonden. Ja. Goed. Nou, heel veel plezier vanmiddag. En ik hoop dat een klein beetje de herinnering terugkomt als u hier in Brunsum het bevrijdingsfeest meemaakt. We maken het mee vandaag. Fijn. Heel veel plezier. Een Dodge is dit, de WC52. Er zijn er bijna 80.000 van gemaakt, heb ik begrepen. Ja, wederom met Lier en daarom heet die 52. De 54 was dus die ambulance die we gezien hebben. Er heeft ook bestaan een WC 55. Zeer, zeer zeldzaam. Er was achterop op de open laadbak een kanon gemonteerd. En dan krijgen we die 6 en 57, die command cars die we reeds gezien hebben. Ja, ja, ja. 56 zonder Lier, 57 met Lier. En ook wat weer bijna niet te vinden is de WC 58. Een zogenaamde radiotruck. Ja, en als je dan zo'n apparaat hebt met een Lier, dan wil je ook dat het allemaal werkt, neem ik aan. Hè? Dat is om te beginnen het doel daarvan. Hè. Ik bedoel, anders kun je ook inkopen zonder Lier. Hè. Het prijsverschil is ongeveer €1000. Dat valt mee, ja. Viel mij ook mee, met of zonder Lier. Ik bedoel, maar dat ligt nou eenmaal zo. Vraag en aanbod. En dan hebben we ook nog die 62 en 63. Dat waren die drieassige Dodges. Het militaire hoofdkwartier, Joint Force Command, is ook betrokken bij deze tickertape-parade. Wat ze vooral gedaan hebben, dat is voertuigen uitgeleend en apparaten uitgeleend die je niet zo 1, 2, 3 zou verwachten. Zo staat er bijvoorbeeld op het Lindenplein een Patriot-raket. Ja, en om daar dan mee over de promenade te sjouwen, dat vond men dan toch wel weer iets te ver gaan. Vooral wegens het gewicht natuurlijk. En het is eigenlijk wel handig als je dan in een stad woont of in een dorp woont, is het in feite nog Brunsum, dat zo'n groot militair hoofdkwartier heeft daar, want dan zit je toch dicht bij de militaire wereld. Nummer 33 hier, Frans Kuipers in Brunsum. Ja, die mogen we echt niet vergeten, die Frans. Ik bedoel, heeft veel werk verzet om ook dit mede mogelijk te maken. Ik bedoel, hij is overal te vinden met zijn GMC. Er is ook trouwens Ruud Scholten ernaast staan, dat is de man die bij het Oorlogskerk ook veel goed nieuws doet. Ja, inderdaad, die staat ernaast. Ja, loopt naar achteruit. En Frans Kuipers is verder nog een verwoed opbouwer van modelbouwdozen. Ik heb zijn verzameling gezien en was vol verwondering. Maar hoe kan een echte liefhebber nog meer verwonderd worden dan? Nou, door al die mogelijke kleine modellen die hij had nagebouwd, waarbij modellen waren die ik nog nooit gezien had. Ik ga even naar een stukje muziek luisteren.
Scoutingband Vincentius was dat. Onder andere de scoutingband van oud-wethouder Jos Jansen. De meest markante figuur eigenlijk was Willy Jansen, de tambourmaître, en die is helaas 1,5 jaar geleden, schat ik, overleden. Het is droog. Bij het begin, vlak voordat de tickertape-parade begon, regende het een beetje wiezelregen zo. Maar eigenlijk, ja, 5 voor 2 of zo, toen brak de zon door en het ziet er goed uit. Nummer 36 zijn we intussen aangekomen, dat is Marcel Plagge uit Voerendaal met een Dodge. Ja, heel vlug even, ik wil niemand tekort doen. Nummer 35 was een Willys Jeep van Jos van Putten. En nu zien we dus de Dodge Stafka van Marcel Plagge. Ik hoor net dat hij sinds gisteren de eerste rit gemaakt heeft. En ja, we hopen dus dat hij ook weer goed thuis zal komen. Ja. Prachtig voertuig heeft hij uit Amerika laten overkomen. Ook reeds jaren een verzamelaar. Hij wil nog hier en daar wat perfectioneren aan de bekleding, had ik begrepen. Maar goed, ik zou dat al meer als genoeg vinden. Ja, ik denk dat de gemeente ook heel erg blij is, de reinigingsdienst, met al dat spul wat op de grond ligt. Want nogmaals, voor degenen die later hebben ingeschakeld, 90 kilo papier met CO2-kanonnen afgeschoten. Dat is per wagen 1,5 seconde lang een halve kilo van dat spul over je heen. Dus dat wil wel plakken. Wat we zo dadelijk gaan zien, dat is, als ik het lijstje goed bekijk, een Jeep Nekaf. Wat is Nekaf? Ik kan u wel vertellen wat Nekaf betekent. Ik bedoel, dat is de fabrikant die dus de M38A1 in het leven heeft geroepen. Die fabriek was aanvankelijk in Rotterdam. En ja, de oorzaak was dat men na de oorlog tekort had aan dollars. En de Benelux is gevormd, ik dacht in 1948. En als we nu hier een fabriek opzetten, dan kon men zonder invoerrechten naar België en Luxemburg die auto's exporteren. En zodoende is de Nekaf-fabriek eigenlijk ontstaan. Later is die opgevolgd door Kemper en Van Twist in Dordrecht. Men heeft voor de landmacht ongeveer 7500 voertuigen gemaakt. Alleen, ja, ik heb en die rijden nog? Of, Ja, rijden nog. Die zijn dus afgestoten via de domeinen zoals dat gaat. En dan kan iedereen een bod uitbrengen. Vroeger kon men daar als particulier niet meebieden. De laatste jaren is dat wel mogelijk geweest. Want vroeger gingen die voertuigen per team. En welke particulier koopt 10 voertuigen? Dus dat was uit Den Boze. En daarom heeft men op een gegeven moment per stuk mogelijk gemaakt. Alleen wat wij hier zien is niet die Nekaf. Wij zien natuurlijk uiteraard een Dodge, een WC51. Nekaf komt, neem ik aan, later nog aan bod. Ja, die Dodge is trouwens van Pierre Gijzen uit België. Wederom dus zonder lier. U ziet hij voorop van D-Day een plaquette. Waar zitten nou de meeste verzamelaars? Nederland, België, Duitsland, Engeland? Ja, dat is moeilijk te zeggen. Er is een gebrek aan registratie natuurlijk. Maar ik ben een paar keer in Engeland geweest. Als ik zie wat daar allemaal aan de hand is, ongelooflijk. Alleen, ja, dan zul je het aantal moeten gaan afwegen tegen het aantal inwoners. En ja, daar heb ik natuurlijk geen kijk op. Maar als ik bijvoorbeeld zeg Keep Them Rolling, dat is een vereniging met pakweg 1400 leden en donateurs. Ja, ja. We kunnen misschien ook even overschakelen naar een interview met Ed Vriezer. Die zie ik iemand iets vragen.
regelmatig dag, ja. Ja, er zijn heel veel gelegenheden waar u dit soort voertuigen aan de mensen laat zien. En met welk vooropgezet doel? Bestaan. U vindt het gewoon leuk om mee te doen en de mensen deze oude spulletjes die in topconditie verkeren, om die aan de mensen te tonen? Natuurlijk, iedereen kan zien wat er toen geweest is en wat, ja, kan niet direct op de orde komen. Ja. Nee, ik begrijp het. Toch leuk, hè? Een Amerikaan met een Belgisch accent, hè? Dat is toch wel bijzonder, hè? Dat wel. Ik denk dat wij de enige Belgen zijn. Ja, oké. Nou, heel veel plezier. En zorg goed voor het mobiel. Het tafereeltje wat we nu zien, dat gebeurde na het einde van de Tweede Wereldoorlog ook natuurlijk. Toen de bevrijders de diverse steden kwamen binnenrijden. Kindertjes die werden even opgetild en even geknuffeld. Een leuke herhaling voor hier in Brunsum 70 jaar later. Ik vraag me trouwens af wat oude mensen die de Wereldoorlog en ook de bevrijding nog hebben meegemaakt, wat die zullen denken wat daar doorheen gaat als ze deze beelden zien. Het moet toch ergens een beetje emotioneel zijn ook waarschijnlijk. Dit voertuig rijdt zomaar het water in en gaat dan verder als amfibisch voertuig. Maar het is wel gebouwd op hetzelfde chassis als de GMC. Even een beetje ruim aanmaken, mensen, want de servaar komt met kinderen. Even een beetje lang. Het voertuig wat u in de verte ziet aankomen, dat is een speciaal voertuig. Het is een Duc W. En Duc wordt hier uitgesproken. En het voertuig is van Pierre Rieu, dat is de zoon van André Rieu uit Maastricht, de bekende violist. En die kent dan weer Ruud Scholten van het Oorlogskerkhof. En zodoende heeft Pierre het apparaat een paar dagen geleden naar Brunsum gereden en hij rijdt nu hier ook weer mee. Een reportage daarvan kunt u nog zien op LoTV, www.lo-tv.nl. Wat is het voor een apparaat, een Duc? Ja, het is dus een amfibisch voertuig. Dat houdt dus in, het kon dus in het water varen en werd dus ook als zodanig gebruikt. Frappant is weer, men heeft nagedacht, hier zit dezelfde motor in als in de GMC CCKW 352, 353. Ja, dat was het sterke punt, dat men gewoon alle onderdelen kon gebruiken. Overigens nog een leuk detail, ik was plus/minus 25 jaar geleden op een verkoop van iemand die het bedrijf ophield, Kante Achterborn, en daar stond zo'n ding. En toen? En toen, ja. Het verhaal ging, die deed in Zeeland na de overstroming de hoogspanningsmasten verven met dat ding. Ja, geen liefhebbers daar. En in die tijd interesseerde het ook weinig mensen. Die is toen verkocht voor 800 oude Hollandse guldens. En u was daar en u dacht, ik koop dat apparaat? Nou, ik had plaatsgebruik op dat moment. Ik kon hem nergens kwijt. En had ook de transportmogelijkheden niet toe. En daar heeft u nu spijt van? Of? Wat heet spijt? Ik bedoel, je kunt toch niet alles. Hè? Ik bedoel, het zijn gedane zaken. En wat kost een Duc nu, tweedehands ongeveer? Daar durf ik geen schatting van te maken. Meer dan 800 gulden waarschijnlijk. Ik denk het ook wel voor de liefhebbers. Dat dus niemand gaat bieden bij Rieu, want dat heeft geen zin. Ja. Nee, het is een uniek vaartuig en in Normandië hebben we ze ook weer zien landen. Hè, op die day, afgelopen zomer. Ja. En ook weer die type aanduidingen, C12 staat erop. Ik zie er een lang nummer staan. Dat was ook de divisie waar ze vandaan kwamen? Ook waar ze vandaan kwamen, ja. Ja. Daar geven het boekwerken over met alleen maar tekens wat op de voertuigen staan. En vroeger was dat allemaal niet voorhanden. Ja, oké. Nou. Nummer 40 hebben we hier al. Dat is een zogenaamde DAF EA 126. In de wandelgangen 1 tonner genoemd.
waarvan er heel veel in het Nederlands leger gebruikt zijn. Die zijn ook wederom afgestoten en door een aantal liefhebbers gerestaureerd. Dit is een zogenaamde met metalen opbouw. We zien een achterdeur aan de achterkant met brievenbus. Daar kon men dus de post, de orders bezorgen. En die is dus geweest ook als radiowagen en als telexwagen. Beide uitvoeringen hebben bestaan. Er heeft ook nog een andere zeldzame uitvoering gebruikt geworden met een nog hogere opbouwing en een ambulance-uitvoering. Maar het feit dat die motoren uitwisselbaar waren, ik heb net die Duck gezien, dat is toch eigenlijk een veel zwaarder voertuig dan een andere Jeep. Was die motor wel krachtig genoeg? Nou, dat waren allemaal lage toerenmotoren en die motoren konden dat zonder meer aan. Met de juiste onderhoud was er geen enkel probleem. Meneer Hoofs van de naoorlogse legervoertuigenvereniging Limburg, die rijdt in een NECAF. Ja, dat is dan zo'n NECAF M38-1, waar wij eerst eigenlijk even over gehad hebben. En die dus van de Nederlandse Keizer Frazer fabrieken afkomt. Te Rotterdam of eventueel later van Kemper en van Twist. Er zijn er nog vrij veel die hiermee rondrijden. Er heeft ook een ambulance-uitvoering bestaan. Dan werden gewoon de bedden achter de veldbedden gewoon gemonteerd en staken een halve meter uit. Gewoon, dat was zo. Ja. Ik vraag me trouwens af of die mooie dame op die Duck, of dat trouwens de vriendin is van Pierre, maar dat weten we niet. Wel even terug naar Ed Vriezer. Toch niet. Ja, dat kan ik me voorstellen. Bent u blij met de aandacht? Heerlijk, als ik 18 ben. Voertuig. Nou, dat moeten we zo houden. Heel veel plezier. Dat is een beetje moeilijk schakelen af en toe. Mensen, u begrijpt dat best thuis. We zitten ongeveer 200 meter van Ed Vriezer af en dat gaat niet altijd even gemakkelijk natuurlijk. Nummer 41. Het was nog steeds die auto waar we het al over gehad hebben. Hè? M38A1. Ja. Voor en achter de motorkap zit een deksel, daar zitten dan 2 12 volts accu's onder. Dus hij werkt op 24 volt. Okay. Waterdichte bougies, leuk voor de liefhebber. Zijn alleen een beetje prijzig. Wat is prijzig? Wat kost een bougie? Ja, wat zal die kosten? Vraag en aanbod. En zijn er op dat moment veel voorhanden of weinig voorhanden? Ja. Maar reken maar zo op 15, 20 euro het stuk. Voor één bougie? Bougie. Waterdicht. Ja. En origineel. Ja, hier zien we een DAF. Nummer 43 al. Het gaat snel. Een DAF 66 is dit. Toch? EA66 43 nummer. Ja. Meneer Essers. Dat is mevrouw Essers. Hè? Mevrouw Essers, oké. Ja. En zij heeft die ook al jaren en rijdt die met veel plezier. Het is dus de DAF automatische versnellingsbak die daarin zit. De auto werd gebruikt ook vrij veel bij de Marechaussee in het Nederlands leger. En dan moet ik opmerken, dat heeft mevrouw Essers mij onlangs nog verteld, dat er nog 1201 van gefabriceerd zijn van die voertuigen. Dat is weinig, ja. Dat is zeer weinig. Dus een DAF die rijdt dus automaat, rijdt achteruit even hard als vooruit. Dat is goed opgemerkt. Ik ga dat niet uitproberen, dames en heren. Mevrouw Essers is ook lid van de naoorlogse legervoertuigenvereniging Limburg. Zijn er veel vrouwen die daarmee aan de gang zijn? Nou, mag ik opmerken, een Dodge WC schakelen is voor iemand die dat nooit gedaan heeft en zeker voor de jeugd vrij gecompliceerd. En ondanks dat zien we dan toch vroeg of laat dat dames ook die voertuigen gaan rijden. Ik vind dat geweldig dat die daar aan meedoen. Land Rover zien we hier. Ja. Meneer of mevrouw Winkens. Land Rover gebruikt in het Nederlands leger pakweg van 1972 tot en met 76. En dat was ter vervanging van die M38A1 die we net gezien hebben. Hè? Ja, er zijn in de oorlog natuurlijk een hele hoop van dit soort voertuigen gesneuveld en ook nog later nog nageproduceerd. Die Dodges zijn bijvoorbeeld later nog gebouwd en GMC's ook nog. Ja.
Ja. Het is nog leuk om te weten dat het Nederlands leger ter vervanging van die NECAF verschillende voertuigen uitgeprobeerd heeft. De Land Rover, de DAF, Toyota Land Cruiser. En dat de Toyota Land Cruiser als beste eruit kwam. Ja, ja. Maar Japan wilde geen tegenorders plaatsen naar Nederland en heeft daarom de order niet gekregen. In Engeland, Leyland, die was krabbekas en ja, die deed een goed voorstel met zijn Land Rovers en plaatste tegenorders. Ja, ja. En zodoende is het Land Rover geworden. Er is niks veranderd in de afgelopen 70 jaar, denk ik. Nee. Ik hoop dat de Land Rover eigenaars mij dat niet kwalijk nemen. Dat Toyota toch een graadje beter was, maar zo was het destijds. Ik denk wel trouwens dat het een leuke hobby is voor mannen, dat je weinig problemen met je vrouw krijgt hierdoor. Want het is wel leuk als je een Jeep hebt, want de vrouw die kan mooi mee op ritjes, toch? De vrouw en zelfs de kinderen natuurlijk ook. Hè. En er zijn vaak weekenden, daar gaat men met een militaire tent naartoe en verblijft er 1 of 2 dagen. En slaapt dan in een legertent, kookt op een gasbrander of benzinebrander, authentiek. En ja, eventueel worden er noodrantsoenen gegeten. Ja. Ik bedoel, alles is mogelijk. Het is maar hoe ver wenst de eigenaar te gaan. Dit is dan weer een M38A1, ziet er beauty uit. Camouflagenet nog voor, zie ik. Een PVC camouflagenet, dat zijn dus die naoorlogse camouflagenetten. De Wereldoorlog 2 voertuigen willen die stoffen camouflagenetten. En ja, dat is dan weer een verschil. Hier ziet men dat de vrouw niet meer rijdt en de kinderen ook niet, dat de chauffeur alleen aanwezig is. Maar het is leuker als postzegels verzamelen toch, denk ik. Je moet er alleen zin en tijd voor hebben en ook willen doen. Hè. En af en toe een reparatie zelf uit kunnen voeren. Ja, je moet wel een beetje handig zelf zijn, denk ik, als je dit soort voertuigen als hobby hebt. Ja. Hier zien we bij die 46 dat de voorruit gedeeld is. Daar kwam dus een artillerieloop uit. Dan werd het doek omlaag geklapt en dan werd die auto daarvoor gebruikt. Dat ziet men ook niet veel. Lammerichs, is dat een meneer of een mevrouw? Lammerichs. Dat weet ik niet. In ieder geval ook weer de naoorlogse legervoertuigenvereniging Limburg. NLVA. 47 zien we een mooi bordje erop van Old Hickory. Van de bevrijdingsrit die ze ooit gemaakt hebben in het verleden. Het jaartal staat erop. Ik zie iets van 1944 tot 1994. Even voor de kijkers thuis, we zitten hier op een heel kleine monitor te kijken in het oude gemeentehuis. Dus het valt niet altijd mee, maar we proberen u zo goed mogelijk van informatie te voorzien, uiteraard. Wat opviel was de mooie leren bekleding van de banken voor en achter. Achterop weer het gereedschapstoolset. En deze is dan uitgevoerd zonder lier. Dus de 56. Om nog 1 keer de handen op elkaar te krijgen. Als we het goed voorzien, zijn we uiteraard onze eigen toch weer alle Pinelands aan het heren. Het is toch een groot volksfeest geworden hier op Brunssum, denk ik. Inderdaad. Hoeveel van dit soort parades zijn er eigenlijk in de regio nu met 70 jaar bevrijding? Nou, er zijn er ontzettend veel. Vlak over de Belgische grens zijn er heel veel. Bijna ieder weekend wordt bijvoorbeeld afgelopen vrijdag in Lanaken heen geweest. Afgelopen zondag in Borlo en zo kunnen we doorgaan. Ik bedoel, ja, het komt natuurlijk ook. Niet ieder stad of dorp is op dezelfde dag bevrijd. Dus die houden dat op de datum waarop zij bevrijd zijn. En, dan krijg je die verschillen, zoals vandaag in Beek ook een groot evenement.
Kun je niemand kwalijk nemen, het zijn gewoon historische data. Ja. We zijn er ver doorheen. We krijgen nog wat muziek. Ik wil in ieder geval alvast afscheid nemen hier vanuit de studio in het oude gemeentehuis. John van den Berg, hartstikke bedankt voor uw komst. Ik kan ook nog zeggen dat het om 8 uur een herhaling komt en u kunt naderhand deze hele uitzending nog terugkijken op internet via www.lo-tv.nl. Vanaf de studio hier nemen we vast afscheid van u. Bedankt voor het kijken en wellicht tot nog eens. Maar het was een mooi feest. Heel mooi feest. Heel mooi. Brunssum is absoluut de top. Nou, ik ben of the Mijnstreek. De parel van de Mijnstreek. Daar gaan we mee afsluiten. Dankjewel, chef. By the drums. Attention. By the drums. Even wat ruim baan maken. By the right. Quick. Hard. Ja, en wat een prachtig afscheid zo. Ook voor de kijkers thuis. Heel fijn dat u erbij was. U ziet, dit is toch echt een ticker tape parade. Heel fijn dat u erbij was. Een fijne zondagmiddag nog. Tot ziens. De uitzending van de Tickertape Parade werd mede mogelijk gemaakt door de gemeente Brunssum, HEMA Brunssum, Bakker Hagedoren, Steigerhoutid.nl, Autoschade Frans Bekkers, Fotostudio AB, Sign Montage, Blokker Brunssum, Juwelier van Sloen en Winkelcentrum De Parel.